is er weer bij en dan niet in de lappenman. 4 lappen os Marotte staat op de vastelavondsfront. Prachtige groep. En die hebben een thema dat ze de stad gaan opvleuren. En we gaan even naar Luc, de heet immers van die lappen de bieren. Een ganse grote groep. En die hebben namelijk gezien dat met Oktoberfeest wordt de stad verseerd. Met Christmas wordt de stad verseerd. Maar met vastelavond wordt er niet verseerd. En daarom hebben ze besloten om de lapjes allemaal te pakken. 1000 lapjes en de stad met vastelavond dan te gaan verseren. Ja, en wij kennen dat natuurlijk beter dan de lappen. Luc, daar hebben ze immers biedig. Vraag de lappen eens wie dat wordt met een op te gaan zitten. Ja, ik sta niet. Waarom heb je zo'n lapjes biedig? Ja, ik weet het eerlijk gezegd niet. Je hebt allemaal lapjes, maar wat gaat je met die lapjes doen als je klaar bent met de optocht? In de prullenbak gooien? Nee, we delen sommige uit. We lopen mee, we zwaaien mee, we doen ermee van alles. Dus je speelt eigenlijk alleen maar met de lapjes? Niet alleen maar ook wel wat. Nog maar snel door, anders ben je daar de man kwijt. Ja. Ja, ze verseren de zitters, ze verseren alle straten. En in Zittert hebben ze al met vastelavond dat wordt gekozen voor het schoonst verseerde café. Die krijgt dan het prijs. En deze groep van met als grondlegger Jan Schaakes van de Carnavalsfront, die wil hebben ook dat Zitter de straten verseerd weer en dat er dan een prijs komt voor de schoonst verseerde straat. Ja, deze hadden het een beetje lastig om een naam te verzinnen. Nou, heel eenvoudig. Geen naam in navolging van zangeres zonder naam en band zonder naam is dit de kapel zonder naam.